Welkom bij In het Echt, de wekelijkse webcast voor heel Vlaanderen en daarbuiten, met een visie op de wereld om ons heen vanuit het perspectief van een creatief en rationeel christelijk geloof. Deze week hebben we een overzicht van 1 minuut van het Bijbelboek Leviticus, in deel 3 van de serie De Bijbel in een uur. Ook hebben we weer een gebed met beelden van de natuur. Maar we beginnen met de vraag: wie is het beste staatshoofd ooit? In een overdenking door Maarten. ...2024 is het jaar van de verkiezingen. Wereldwijd vinden er meer nationale verkiezingen plaats dan ooit tevoren. In 64 landen mogen in totaal meer dan 2 miljard mensen hun leiders kiezen. We gaan geen voorspellingen maken of stemadvies geven, maar in deze aflevering van Wie is die man gaan we kijken naar het staatshoofd en de kenmerken van een goed leider. We maken ook een vergelijking met de man die zei: mijn koninkrijk is niet van deze wereld. We vroegen ChatGPT om een lijst van de 10 beste staatshoofden ooit. De lijst die we krijgen is misschien controversieel. Alexander de Grote, Julius Caesar, Genghis Khan, koningin Elizabeth I, Napoleon Bonaparte met zijn Europees Rijk, koningin Victoria met haar mondiale rijk, Abraham Lincoln die de Amerikaanse burgeroorlog won, Winston Churchill die tegen Hitler vocht, Mahatma Gandhi die India naar de onafhankelijkheid leidde, Nelson Mandela die een einde maakte aan de apartheid. We vroegen ook om een lijst van de ergsten. Hopelijk zullen we de winnaars van verkiezingen in 2024 niet aan deze lijst moeten toevoegen. Hoewel, wat doen we als de leiders slecht zijn? In films en in de literatuur komen vaak volkshelden voor. Wilhelm Tell, Tell Eulenspiegel, Robin Hood, Luke Skywalker. In het echt is dit moeilijker. Che Guevara bleef een volksheld omdat hij jong stierf, maar zijn collega Fidel Castro werd een tiran. Robert Mugabe begon als vrijheidsstrijder en eindigde als dictator. Het Franse Ancien Regime was een wrede absolute monarchie, maar de Jacobijnen van Robespierre waren nog erger. Het grote vraagstuk van de politiek is: hoe zorgen we dat de regering of heerser zich enkel inzet voor het goede en niet voor het kwaad? Om deze vraag te beantwoorden gaan we naar de eerste politicoloog Aristoteles en zijn Politica. De simpelste regeringsvorm is de monarchie. Eén leider, één vorst, koning of president regeert onder de wet ten voordele van iedereen. Maar, zegt Aristoteles, soms vind je een groep edelen die gezamenlijk de beslissingen neemt. Hij noemde het aristocratie, maar hij bedoelde niet mensen met blauw bloed, maar eerder mensen met een nobel karakter. Ze moeten ook onder de wet regeren en ten voordele van iedereen. Ten derde noemde hij een staatsbestel dat wij democratie noemen. Iedereen kiest onder de wet ten voordele van iedereen. Daarnaast zijn er 3 slechte regeringsvormen. In een tirannie regeert 1 man die zijn beslissingen neemt op basis van zijn eigen voordeel. In een oligarchie regeert een groep mensen die op eigen voordeel uit is en boven de wet staat. En in hetgeen Aristoteles een democratie noemde, stemt iedereen op basis van zijn eigen belangen. In de tijd van Aristoteles betekende het voordeel van iedereen het voordeel van de eigen burgers. Er wordt geen rekening gehouden met slaven, vrouwen, kinderen, allochtonen en burgers van andere staten. De reden dat we nu het concept mensenrechten hebben is omwille van wat er gebeurde toen dit soort denken werd toegepast op wereldwijde schaal, zonder wetten waaraan zelfs de heersers zich moesten houden. Ik wil nu een ander soort koningschap bekijken, dat van Jezus van Nazareth. Op een bepaald moment waren Jezus' vijanden erin geslaagd hem als gevangene naar de Romeinse gouverneur Pilatus te leiden. Hun beschuldiging: hij beweerde dat hij de koning van de Joden was. Pilatus vroeg hem: bent u de koning van de Joden? Jezus antwoordde: mijn koningschap komt niet van deze wereld. U bent dus koning. Ik ben koning zoals u zegt. Pilatus kon zien dat Jezus geen bedreiging vormde voor de staatsveiligheid. Hij probeerde nogmaals Jezus vrij te laten, maar de mensen schreeuwden:
als u die man vrijlaat, bent u geen vriend van de keizer. Want ieder die zichzelf tot koning uitroept, is een tegenstander van de keizer. Pilatus zei tegen de Joodse mensen, dit is jullie koning. Maar ze schreeuwden, weg met hem, kruisig hem. Pilatus vroeg hem, moet ik jullie koning dan laten kruisigen? De hoofdpriesters antwoordden, de enige koning die wij hebben is de keizer. Jezus maakte duidelijk dat hij niet koning was in de normale betekenis. Zijn claim was eerder van een kosmisch niveau. Maar wat bedoelde hij ermee? Het oudste argument over het bestaan van God of het bestaan van een universum zonder God is het kosmologische argument. Dit was geliefd bij Aristoteles, Thomas van Aquino, Leibniz en vele anderen. Soms is het zo kort samengevat dat het op een woordenspel lijkt, maar ietsje uitgebreider. Ofwel heeft het natuurlijk universum altijd bestaan, ofwel heeft het een begin gehad. Als het een begin had, dan zijn er 3 mogelijkheden. Ofwel bestond het uit niets, ofwel heeft het zichzelf gemaakt, ofwel is het natuurlijke universum ontstaan door toedoen van iets of iemand daarbuiten. Het is duidelijk dat niets uit het niets voortkomt en iets dat niet bestaat kan niet vanzelf ontstaan. Daaruit concluderen we dat als het universum een begin had, het is ontstaan door toedoen van iets of iemand die niet deel uitmaakt van onze tijd en ruimte en die buiten onze natuurwetten staat. Het klassieke atheïstische antwoord op deze redenering is: het heelal heeft altijd bestaan. En lange tijd was dit gewoon een speculatieve discussie. Maar in de 19e eeuw toonde Lord Kelvin aan dat de wetten van de thermodynamica een oneindig universum onmogelijk maken. Iets later, in 1927, beweerde Georges Lemaitre aan de KU Leuven dat ons universum enkele miljarden jaren geleden is ontstaan door de oerknal. Dit is het model dat momenteel in de kosmologie wordt aanvaard. Het heelal heeft dus wel een begin gehad. Als God de schepper is, dan heeft hij recht op het absolute koningschap. Maar we zitten met 2 vragen. Ten eerste, als God schepper en koning is, waarom is er dan zoveel kwaad in onze wereld? En ten tweede, als God koning is, wat voor verschil maakt het dan? De atheïst John Stuart Mill beweerde dat hij niet in God kon geloven, omdat God ofwel almachtig zou zijn, maar niet liefdevol, gezien hij het lijden toeliet. Ofwel liefdevol, maar niet almachtig, omdat hij volgens Stuart Mill het kwaad niet kon tegenhouden. Maar Jezus schetste een heel andere stand van zaken. God is koning, maar wij zijn opstandig. Wij, zegt Jezus, hebben goede dingen van God ontvangen, maar wij hebben die misbruikt om anderen te onderdrukken. Deze redenering is moeilijk te weerleggen. Mensen citeren altijd hongersnood als een voorbeeld van hoe God beter voor ons zou moeten zorgen. Maar in Jezus' optiek bestaat hongersnood niet omdat we niet voldoende voedsel kunnen kweken voor de armen, maar omdat de hebzucht van de rijken nooit verzadigd raakt. We zijn niet de stoere vrijheidsvechters die tegen de tirannie van een ongenadige God vechten, maar de corrupte ambtenaren die het gewone volk met ijzeren hand onderdrukken. Als God de schepper is, dan heeft hij het recht om koning te zijn. Maar er zijn nog 2 redenen om dit te aanvaarden. We zien zowel bij Aristoteles als in de huidige politiek dat de goede staatshoofden regeren ten voordele van iedereen, al beperken we iedereen tot eigen volk. Jezus, en zelfs mensen die weinig over Jezus weten, beseffen dit, gaf zijn leven niet voor zijn vrienden, maar voor zijn vijanden. Jezus stierf voor de opstandigen om hen terug met de schepper in het reine te brengen. Maar er is een derde reden. Volgens John Locke en de hele moderne democratische beweging komt het gezag om te regeren voort uit de toestemming van het volk waarover geregeerd wordt. Jezus zei eens tegen een politicus: ik zeg je nadrukkelijk, niemand kan Gods koninkrijk zien tenzij hij opnieuw
wordt geboren. De wedergeboorte wordt elders uitgelegd. Het komt neer op een persoonlijke keuze om Jezus te aanvaarden als redder en als koning. Iedereen krijgt het aanbod om een burger te worden in Gods koninkrijk, maar het wordt aan niemand opgedrongen. Niet je ouders, nog een priester, nog je partner kunnen voor jou kiezen. Als je Jezus als jouw koning wilt aanvaarden, is er geen ceremonie nodig, geen ritueel, geen examen. Alles wat je moet doen is bidden: Jezus, kom in mijn leven, vergeef mij, wees mijn Heer. En dat is het moment dat jouw wereld definitief en permanent begint te veranderen. Dankjewel Maarten. Dat was deel 5 van zijn serie Wie is die man? De eerste 4 delen kun je terugvinden op ons YouTube-kanaal. Als je Jezus hebt gevraagd om in je leven binnen te komen, als je zijn vergeving hebt ontvangen en hem erkent als jouw Heer, dan heb je het voorrecht gekregen om rechtstreeks met God te mogen praten. Daarom heeft Rita ook nu weer een gebed voor ons. Voel je vrij om mee te bidden en om te genieten van de voorjaarsbeelden die zijn opgenomen door Christina. Jezus, ik dank u dat u ons in staat stelt om ons leven ten goede te veranderen door een nieuwe manier van denken. De apostel Paulus schreef dat we een nieuw leven kunnen aantrekken, net zoals we een nieuw stel kleren aantrekken. Wat een wonder, Heer, dat u nieuwe mensen van ons maakt. Mensen die op u lijken. Mensen die een pijnlijk verleden kunnen loslaten, omdat ze werden vrijgesproken van schuld. Heer, mogen we dit ten volle beseffen en ons waardig gedragen overeenkomstig die nieuwe kledij. Help ons om kieskeurig te worden in hetgeen we bekijken en beluisteren. En help ons om voortaan alleen nog de waarheid te spreken. Jezus, mogen we eerlijke, betrouwbare mensen worden die u weerspiegelen in hun doen en laten. Help ons, zodat we het goede doen en opbouwende woorden zeggen, waar mensen iets aan hebben. Help ons om niet langer boos en bitter te zijn, maar vriendelijke, blije mensen. Mag ons hart zuiver worden en mogen onze woorden daarvan getuigen. Dankjewel Rita en Christina. Wij van Erpskwerps Echt komen iedere donderdagavond bijeen in Erpskwerps. Dan bidden we voor en met elkaar zoals Rita dat zo net heeft gedaan. Ook bespreken we dan het leven en de inzichten die we opdoen in het meest gelezen boek ter wereld, de Bijbel. We zijn op zoek naar meer mensen die dat samen met ons willen doen. Als je geïnteresseerd bent, neem dan contact op zodat we het adres kunnen geven waar we deze week samenkomen. Straks geef ik je onze contactgegevens, maar eerst willen we kijken naar deel 3 van de serie De Bijbel in een uur, waarin we telkens in ongeveer een minuut een overzicht geven van een Bijbelboek. Vandaag gaat het over Leviticus, het 3e boek in de Bijbel. Het boek Leviticus beschrijft de gedetailleerde wet voor de Israëlitische gemeenschap. Dit was niet de eerste geschreven reeks wetten, maar wel een van de vroegste, en veel van de huidige wetten in veel landen zijn er direct of indirect op gebaseerd. Er zijn 4 soorten wetten in Leviticus. De Israëlieten moesten een heilig volk voor God zijn. Dus veel van de wetten hebben te maken met de rituele reinheid, de offers en de feesten. Leviticus heeft veel wetten voor de bescherming van kwetsbaren en arbeiders. Er zijn ook wetten die te maken hebben met misdaden zoals diefstal, moord, ontvoering en verkrachting. Er zijn ook wetten met betrekking tot de volksgezondheid, vele eeuwen hun tijd vooruit, die voorkomen dat ziektes het kamp overspoelen terwijl het reist. Veel mensen vinden Leviticus moeilijk om te lezen, maar het wordt gemakkelijker
als we ons herinneren dat deze wetten Gods liefde, zijn rechtvaardigheid en zijn barmhartigheid lieten zien. Dankjewel aan iedereen die aan dit overzicht van Leviticus heeft meegewerkt. Als je samen met ons regelmatig de Bijbel wil lezen om er lessen voor vandaag uit te leren, kun je contact opnemen via contact@erpsquerpsecht.org of op WhatsApp via 0474 398867, zodat we het adres in Erpsquerps kunnen geven waar we deze week samenkomen. Maar als je niet bij ons in de buurt woont, is er wellicht ook in jouw omgeving een kerkgemeenschap of huiskring waarbij je je zou kunnen aansluiten. Daarnaar kun je zoeken op de kaart die je ziet verschijnen en die ook te vinden is op de website van Arpe, op arpe.be. Als je onze video's leuk vindt, like ze dan, zodat anderen ze ook gaan bekijken. Verder wensen we je een goede week toe en volgende zondag vanaf 10 uur verwachten we weer een nieuwe video te posten op YouTube en Facebook. Tot dan!